Wat is er aan de hand, jongen? Ja, die koeien komen weer dichterbij, hoor. Ja, maar je kijkt eens kijken, ze kijken hem allemaal aan je. Hmm. Ja, dat bedoel ik. Nou zijn we omsingeld. Ja, die ene die komt er al aan. Kijk, komt hij aan? Man, ik vind het echt leuk. Kijk, we gaan gewoon even naar hun toe. Doei. Ja, dat vind ik echt voor niks, hoor, maar. Dat is even een bakje koeien, dat is geen koe. Oh, want even... Ja, dat is een koe. Dat is geen koe, maat. Ah, het is Schotse Hooglanden. Ja, Schotse Hooglanden. Heb je horens gezien? Ja. Een koe heeft weer horens. Moet je kijken hoe hoog die kijkt. Hij heeft echt zin in jou. Ja, dat, ik ben er bang voor. Hij heeft echt zin om jou te pakken. Ja, ik ga echt hier flink komen. Kijk hem eens even rennen. Komt hij al aan? Ja, Ruud is gek, hoor. En dit is een stier, volgens mij. Maar ik zou die slacht in, hoor, dan. Kijk hem eens even. Wat een woest apparaat. En hij kijkt naar jou. Ja, hij kijkt echt naar mij. Nou, welkom bij een nieuwe aflevering van de Toy Soldier. Ja, dit is inderdaad wel een avontuur, dit is een aflevering. Ken ik dat dit veld super? Nee, we gaan hier beginnen. Dat ding is super eng, man. Hier gaan we beginnen. Nou, mijn eerste leuke vondst. Een puntenslijper. Ja, dat is geweldig. Het is jammer, hier hoort een soort van handvaatje aan te zitten waarmee je hem draait. En ja, dan heb je een puntenslijper. Leuk. Een blokgewichtje. Blok of rokgewicht. Deze werden ook wel eens in de hoepelrokken gedaan. Vaak waren die nog kleiner. Om de rok naar beneden te houden. Het zou vandaag wel goed uitkomen, want het waait hartstikke hard. Maar het is wel lekker weer. Het waait wel hard, maar het is wel lekker weer. Kijk eens aan. Jullie weten dat ik van speelgoed hou, hè? Dit is zo leuk. Het is een katje, een boerenkatje. En die zal vast wel ergens bij een poppenhuis of bij een speelgoedboerderijtje of bij iets horen. Hartstikke leuk. Een boerenkatje. Miauw. 87 strak. Nou, even kijken wat erin zit. Eens even kijken of dat lukt zo, hoor. Ah. Dat is jammer. Het is gewoon een... stukje... stukje koper. Dat is het. Nou, je ziet nog net stad Utrecht, 17 nog iets. Maar het is wel een muntje. Een muurhaakje, ja. Typische stortvondst. Dingen zijn met duizenden gemaakt, gebruikt en weer weggegooid. Dus dit is echt wel een leuke vondst. Absoluut een leuke vondst. Over muurhaken gesproken. Kijk eens eventjes. Ja, hij is krom. Maar dit is er ook één. Alleen dan twee keer zo groot. Leuk. Kun je alle maatjes bij elkaar sparen. Net als de Albert Heijn plaatjes. Ja. Even een tussenstandje, hè? Ja, jij bent meer dan mij. Maar ja, jij bent ermee gewend om... Nou ja, hè. Musketballetje, ja, zie ik. Gesp, lepel. Nou, deze horen trouwens niet bij elkaar, hoor. Oh, dus het zijn twee vondsten. Ja, maar hij is wel zwaar, moet je voelen. Ja. Zo, dat is een looie. Zitten er stempels in? Andere kant. Nou ja, en jullie hebben ondertussen al gezien wat ik gevonden heb, maar ik laat het even aan Glenn zien. Ja, leuk man. Wat is dit, een knoop? Nee, dit is een rokgewicht of een blokgewicht. Ja. Glenn, je hebt speelgoed. Ja, eindelijk. Dus eerst keer ik speelgoed vind, hè. Wat ja, heb je? Ik vind het woordje in het water, weet je wel. Waterstof of zo, joh. Kijk eens. Tolletje. Tolletje. Ah, die is leuk.
zou die zijn, denk je? Ouder dan ons samen. Ja, dat denk ik wel, ja. Maar, nee, ik denk 1800. Dat zijn nou van die dingen die nooit vervelen, hè? Die zijn altijd leuk om te vinden. Ik heb er al zoveel. En toch zijn ze allemaal weer anders en allemaal weer... Ja, toch net even... Ja, als een echt paard, een eigen karakter. Hartstikke leuk. Dat is geen paard, hoor. Dat is geen paard. Wat denk jij dat het is dan? Een pony dan. Kijk wat een korte beentje het beest heeft. Oh. Nou, volgens Glenn is het een pony. My little pony. Ja, de vorige keer had ik er ook al zo een. En toen zei ik dat hij heel mooi versierd was met bloemetjes en streepjes, maar dat kon je het niet zo goed zien. Maar deze is nog beter. Tenminste, als ik hem een beetje in de focus krijg. Ja, zo is die mooi. Zie je dat? Leuk, hè? En je vindt er alleen heel veel. Dus echt heel bijzonder is het niet, maar wel leuk. Dat is nog eens leuk. Dan ga je van een klein muurhaakje naar een groot muurhaakje naar een heel versierd muurhaakje. Het lijkt wel een soort van... het is een fantasievoorstelling, maar het lijkt wel een soort van draak of vogel of... Ik weet het niet. Het is in ieder geval een muurhaakje. En een stuk mooier als die andere. Ja, zeg het maar. Ik weet nou niet of het dit een deel van een sleutel is, of dat het een ander dingetje is. Het is een beetje moeilijk. Een beetje moeilijk. Het is van tinachtig iets. Kijk eens wat een lief speelgoed. Het is een dekseltje ergens van. Kijk. Hartstikke leuk met het bloemetjesmotief. Dus het luxere modelletje. Heel vet. Wat heb je? Ja, volgens mij is het echt zo'n suikerschepje. Maar er staat allemaal versieringen op. Kijk maar. Oh ja. Ja, die is leuk. Leuk. Ja. Toch zo'n suikerschepje of niet? Ja. Zie je nou, ik weet toch wat. Tenzij je de zout mee schept, dan is het een zoutschepje. Ja, of het is een zandschep. Jezus, of een strooischep kan ook. Ik kan hem ook gebruiken voor de sneeuw, weet je dat? Ja. Sneeuwschep. Kijk eens even. Dat is een gesp. Maar dan een siergesp. Dus die zat aan een lint, aan de dameskleding of aan een tas. Of... Daar was die voor. Kijk eens wat een prachtig gespje. Even schoonmaken. Superleuk, hè? Heel mooi versierd. Prachtig. Nou, we stoppen ermee. We hebben best wel pittig aan het scheppen geweest, hè? Ja, dat is best wel wat uitgekomen, ja. We zijn best wel bezig geweest. Zo, dat wil zeggen, ja. Een hoop gaatjes gegraven. Best leuk gevonden. Leuk spul gevonden, ja. Ja, absoluut. Was voor jou de eerste keer met de deus? Ja, bevalt best wel. Bevalt best wel, hè? Goed ding. Ja, dus, ja, dat wisten we eigenlijk al, maar... Het is een wekenplan om alles wat in de deus zit eruit te kunnen halen. Maar daarentegen is het natuurlijk ook best wel gewoon, als je een goed programmaatje erin zet, kan je hem opslaan en gewoon lekker aan de gang. Dus het is niet zo dat je een pro-pro hoeft te zijn. Pro-pro. Een pro-pro. Maar we hebben gewoon lekker gezocht. Voor nu bedankt voor het kijken. Voor degenen die op de zoekdag zijn van Kooistra, tot ziens. Want wij zijn er allebei aanwezig. We zijn er allebei. We zijn er allebei aanwezig. Hey.
Of wil je natuurlijk even abonneren op AlDMD? En wil je even abonneren op AlDMD? Dat mag. Maar vergeet vooral niet hier te abonneren. Hoe groter ik word, hoe meer bereik ik heb, maar hoe meer ik ook voor elkaar kan krijgen. En hoe meer content ik voor jullie kan maken. Dus het mes snijdt altijd aan twee kanten. Kijk, dat is heel mooi. Daarentegen is het nog gratis ook. Goed, nogmaals bedankt voor het kijken. Tot de volgende keer.